staan hier vandaag in Limburg bij onze Limburgse kandidaat Colin Klingenstein. Colin, waarom sta je voor de FNP op de lijst? Nou, dat zou ik vertellen. We spreken namelijk niet dezelfde taal, maar verdelen wel hetzelfde gevul. Het is namelijk zo dat de regio wordt achtergesteld. Hè. De lui die hier wonen, die voelen zich niet gehoord. Hè. We hebben veel problematiek, de waterschade hier in Valkenburg, de mijnbouwschade. Het duurt veel te lang voordat het wordt opgelost. Daarvoor zet ik me in, 100% om voor mijn regio Limburg op te komen en het geluid naar Den Haag te brengen. We krijgen heel vaak de vraag, waarom zou iemand buiten Friesland nou op de FNP moeten stemmen? Wat zou jij tegen die personen willen zeggen? Nou, kijk, op de kaart ligt natuurlijk Friesland en Limburg ver goed trein, maar we liggen dichter bijeen als dat vanzelf denken. We hebben dezelfde streektalen, tradities zoals carnaval, dorpsfeesten. Dat is gewoon ontzettend belangrijk dat we dat in stand houden en dat we dat door kunnen geven aan de volgende generaties. En ook daar zet de FNP zich voor in. Dus het beter laten horen van die regionale stem maakt het eigenlijk niks uit of je nou in Limburg zit, in Friesland zit, in Drenthe zit. Absoluut. 29 oktober kunt u stemmen op de partij voor de regio. Stem FNP.